In tijden van bezuiniging zijn nagelnij gebouwdel zetten. Je kan je afvragen of dat wel een goed idee is. Het was absoluut nodig, want het oude gebouw voldeed niet meer. Het gebouw was al aanbesteed voor de bezuinigingen, dus het was eigenlijk al klaar voordat de bezuinigingen kwamen. Dus staat het eigenlijk een beetje los van de huidige bezuinigingen. Het nieuwe gebouw heet het Plesman-gebouw, vernieuwd door piloot Jan Plesman. Hij is oud-lid van het 322 Squadron. In de Tweede Wereldoorlog is hij Spitfire door de Duitse stelsketten boven Frankrijk. Zijn lichaam is neervoen. Het Ljouwerte 322 Squadron is nu al een periode op zoek naar Plesmans vliegtuig. Zijn broer Appie in de Blietoer. Dat vind ik geweldig. En er zijn 4 sergeanten die regelmatig daar naartoe gaan. En ze schijnen op dit ogenblik vrij dicht bij die plaats te zijn waar die dan verongelukt is. Binnenkort willen we gaan graven omdat we een paar plaatsen hebben waarvan we denken dat hij zou kunnen liggen in Frankrijk. En dan, van de middag om 3:22 in de Ljouwerte loft, een Spitfire.